Ah, pues sí que va. Ja, dames en heren, we zijn er weer van harte welkom hier in Karbietsgieten 2018 in het mooie pittoreske Otterlo. Er wordt op dit moment weer flesje ettensoep binnengereden. Die fles gemaakt is geworden de slagerij Wilbrink, onze vaste sponsor. Dus voor een lekker glaasje ettensoep is het hier bij de bar af te halen. Daarnaast hebben we ook een hele mooie ton voor een vrijwillige bijdrage. Maar u zult al begrijpen, u gaat mij niet weg kunnen jagen. Ik kom ook langs met de bus bij u voor een vrijwillige bijdrage om het volgend jaar weer mogelijk te maken. Nogmaals, hartelijk welkom hier in Otterlo. Fijn dat jullie er weer zijn. Wij gaan tot 5 uur door met een hele grote finale met prachtig mooi siervuurwerk aan het einde van deze show. We hebben wel een aantal huishoudelijke mededelingen. Gebruik de pispalen om de blaas te leveneren en niet de tuinen achter ons. Alsjeblieft, maak daar gebruik van. Wees zo zuinig met afval, we zijn hier bakken voor. En hou het netjes met elkaar, ook met vuurwerk, om het niet tussen elkaar te gooien. Dan gooi je dat ver vandaan. In ieder geval, wij gaan door tot 5 uur. Kijken, ik heb gelijk. Kijk zo nog even. Waarschijnlijk heb je gewoon dat die bak gelezen.